Deze ploeg kan alles, weet je. Maar het besef moet er zijn dat op het moment dat het nodig is, nogmaals, vechters of vluchters. En dat kunnen we alleen maar ondervinden. Henk, je hebt in deze wedstrijd veel balbezit. De inzet ligt het ook niet bij Sparta, maar je komt uiteindelijk tot amper creëren van kansen. Heb je daar een verklaring voor? Ik denk de eerste minuten dat we goed begonnen. Ik denk dat we daar ook wel een aantal mogelijkheden gecreëerd hebben. Ik denk na rust, ook een beetje ook 10 minuten, 15 minuten, vind ik dat we wel degelijk mogelijkheden hebben gecreëerd. Ja, en wat heb je dan nodig? Een doelpuntje. En dat geeft altijd meer vertrouwen. En dan scoor je waarschijnlijk ook meer. Maar dat zit er op dit moment gewoon niet in. Het scoren gaat ons wat moeilijker af. En dan weet je dat dit zijn de wedstrijden, degene die scoort, die gaat hem ook vaak winnen. Wat voor ons, of voor mij, een beetje vervelend is, is dat nog niet zo lang geleden, dan bleef het een lelijke wedstrijd van onze kant, het grootste gedeelte. Maar dan hield je nog in ieder geval een punt aan over. Dat is iets wat me wel bezighoudt. Maar de fase in het seizoen waar we in zitten, waar het moeizamer gaat, ja, dat is duidelijk. En vandaag hadden we gewoon een goed resultaat nodig. En die intentie zijn we ook mee begonnen. Alleen je merkt dan dat het wat langzaam weg bij je loopt en dat de wedstrijd min of meer balbezit, maar daar heb je niet zoveel aan, creëren we niet zoveel. Hè? Dus dan wordt het van onze kant een moeizame wedstrijd. En ja, wat ik net al zei, als we dan scoren, dan weet je dat het pittig wordt. Ja. Heb je daar ook een verklaring voor, waarom die wedstrijd dan bij je wegloopt, waarom je dan weinig kansen creëert? Je creëert meer kansen tegen Ajax. Zij krijgen eigenlijk anderhalve kans, maken twee doelpunten. Waarom het dan bij Sparta juist niet lukt? Ja, maar dat is voetbal. Dat is voetbal. Kijk, volgens mij Vitesse is fantastisch begonnen aan het seizoen. Die heeft die fase ook gehad. Weet je? Dat zijn dingen, gelukkig. Hè, als trainer kan je een hoop voorbereiden. En het is duidelijk, we blijven er verantwoordelijk voor. Hè. Maar er zijn ook gewoon een aantal zaken, dat ga je gewoon nooit kunnen doen. En dat is nu het geval. Wat wel voor mij heel duidelijk is, we hebben voor de winter ook dit soort wedstrijden gespeeld hoor. Alleen dan haalden we een punt, of zelfs een sneaky overwinning. En met thuis, weet je, was een soortgelijke wedstrijd. Dan hebben we alleen Haroui, een speciale speler of een speciale actie op dat moment. En dan trek je de overwinning naar je toe. Maar wij gaan zat van dat soort wedstrijden spelen, want het is erop of eronder voor heel veel ploegen. Het was voor ons niet cruciaal nu, maar we komen zo zoetjes aan wel in die cruciale fase. Ja, nou ja, we zullen zien wie de vechters zijn en wie de vluchters zijn, zo simpel is het. Ja. Je ziet ook in de ploeg, hè, de onderlinge frustratie zie je ook toenemen. Ik zag de frustratie ook bij jou toenemen. Wat gebeurt er dan binnen zo'n ploeg? Het staat dan 2-0, je ziet het eigenlijk als een kaart thuis in elkaar zakken. Wat gebeurt er dan? Ja, maar dat is logisch. Dat is logisch. En ik moet zeggen, ik ben er eerlijk gezegd blij mee. Liever dan dat ze gezapig het van elkaar accepteren. Dus ik ben eerlijk gezegd heel blij dat er irritatie, frustratie kwam. Ja, tuurlijk. Dat is toch logisch. Ja. Omdat je wil een resultaat halen en dan gaat het moeizaam. Ja, nogmaals, ik vind het niet meer dan normaal. Ja. Dan vraag ik me ook wel af, in hoeverre, want je weet ook de druk gaat eromheen toenemen. Je speelt nu tegen een directe concurrent. Zij pakken punten nu bij jullie. Je weet dat Emmen heeft nu gewonnen. Je weet dat de druk sowieso toe gaat nemen. In hoeverre is dit Sparta stressbestendig? Ja, dat kunnen we alleen maar ondervinden. Ja, ik ben ervan overtuigd dat ze dat kunnen. Waarom? Omdat wij, ik kan naar zat wedstrijden teruggrijpen. Of het nou AZ thuis was, of het nou zelfs PSV thuis was, waar je ook geen resultaat haalt. Waar het Groningen thuis was. Deze ploeg kan alles, weet je. Maar het besef moet er zijn dat op het moment dat het nodig is, nogmaals, vechters of vluchters. En dat kunnen we alleen maar ondervinden. Ja, het besef moet er zijn, zeg je, op de momenten dat het nodig is. Maar is dat besef er dan ook wel? Nou, ik kan weer niet van mijn ploeg zeggen dat ze niet tot het einde toe gewerkt hebben. Alleen, op dit moment... Kijk, in het voetbal zijn er bepaalde principes. Als het moeizaam gaat, moet je harder werken. En waar nodig moet je simpeler spelen. Want als je gaat forceren, maak je nog meer fouten. Nou, dat zijn wel een aantal dingen wat wel iets beter kan. Maar ik kan mijn ploeg nooit kwalijk nemen dat ze er niet voor werken. Alleen ja, het is op dit moment gewoon even niet goed genoeg. Ja. Je begint deze wedstrijd met 4 middenvelders, 2 mannen voorin. Uiteindelijk eindig je met een soort 4-3-3 opstelling. Er wordt best wel regelmatig gewisseld in die opstelling, ook in die formatie. Waarom is dat? Deels heeft het ook te maken met, je moet forceren. Want kijk, als ik niks wissel, dan gaan jullie zeggen van, ja, maar waarom doe je niks? Weet je, dus het is achteraf altijd heel makkelijk om te zeggen van, je moet niet zoveel wisselen of je moet juist heel veel wisselen. Ja, ik handel op dat moment omdat ik moet forceren. Ja, zo simpel is het. Vandaag moesten we forceren en dat heeft denk ik iedereen kunnen zien. Omdat het op de manier zoals we graag wilden en zoals we het meeste punten hebben gehaald. Want uiteindelijk in het begin, voorafgaand, grijp je ook weer terug naar de vastigheden. Er was één positie anders in relatie tot de wedstrijd in Tilburg en dat was Denzel in de plaats van Brian. Dus
ja, het is allemaal heel logisch in mijn ogen. Ik heb gekozen voor vastigheid, in die zin qua namen. En die heb gewisseld omdat het op die manier niet ging. Ja, dan moet je forceren. Nogmaals, achteraf krijg je altijd de punten om je oren geslagen. Omdat als ik niks had gedaan, hadden mensen ook gezegd van ja, waarom wissel je niet? Ik wil er nog twee namen met je bespreken. Een van die twee is Jeffrey Fortes. Die komt in de ploeg, is eigenlijk bij beide tegendoelpunten betrokken, krijgt een rode kaart. Ja, en dan zie ik bij jou de ergernis, frustratie. Neem ons eens mee. Ik kan nooit één speler de schuld geven. Want we zijn als team aan het opbouwen en aanvallen. En we zijn ook als team aan het verdedigen. Als ik kijk sec naar die momenten van Fortes, ja, daar kan ik wel wat over zeggen. Maar eerlijk gezegd, wat er vooraf gaat, dat is eigenlijk vele malen erger. Of niet erger, maar wat Fortes moet doen zijn herstelwerkzaamheden. En die doet hij niet allemaal even optimaal, dat is duidelijk. Maar ik vind dat ik niet alles op Fortes kan schuiven. Ja. Pinto gaat er geblesseerd af in de eerste helft eigenlijk al. Wat heeft hij precies? Die geeft naar zijn hamstring. Dus ik heb hem nog niet echt gesproken. Dus dat moet ik zo meteen even doen, kijken hoe het ervoor staat. Maar het zag er natuurlijk niet goed uit als je eraf moet. Ja. Wat ga je van deze wedstrijd meenemen naar die belangrijke wedstrijd weer van Emmen? Want je komt in een hele serie terecht van heel veel belangrijke wedstrijden. Zij pakken punten, ik zei het net ook al. Hè. Nou, Willem II pakt nu punten, die gaan er ook weer in geloven. Wat neem je van deze wedstrijd mee naar die wedstrijd van komende week? Nou ja, hetzelfde wat we altijd doen. Je kijkt naar hetgene wat je goed gedaan hebt en je kijkt naar hetgene wat voor verbetering vatbaar is. Het is duidelijk in de fase waar we nu zitten dat er iets meer beelden zijn van verbetering vatbaar. Ja, daar wijs ik zo. Ik doe niks anders dan voorheen. Ik ben even respectvol, ik ben even direct, maar ik heb ook even veel waardering. En vandaag zit de waardering dat ze, ondanks de tegenslagen die we hebben, gewoon blijven werken. Maar de verbeterpunten zitten natuurlijk wel in het voetballende gedeelte en in het communiceren. En noem maar op, een aantal zaken voetbal gerelateerd. Ja. Vertrouwen is er nog wel? Of heeft het vertrouwen een flinke deuk opgelopen? Nou ja, kijk, we moeten eerlijk zijn. We moeten geluk hebben dat we een puntenaantal voorsprong hadden opgebouwd. Die slinkt wel ondertussen. En nogmaals, we zullen zien. Ja, weet je, onder druk wordt alles vloeibaar. Dus we zullen zien wie dadelijk op de trainingen en richting de wedstrijd ons het gevoel geven, mij het gevoel geven dat ze ervoor gaan. Want voor ons zijn het altijd pittige wedstrijden en een tijd zat het mee en een tijd nu zit het tegen. Ja, nou, kaart werken en simpel waar nodig.